ik ben niet het grootste talent, maar ik heb het van hard werken nodig. En doordat ik telkens hard blijf werken, zie ik wel telkens die verbetering. En telkens daardoor krijg ik meer drive om steeds weer meer door te gaan. Het ultieme doel, dat is eigenlijk goud winnen op de Spelen. En de eerste kans is daarvoor op over een jaar al. En daar ben ik hard mee bezig om die te bereiken. Ik probeer te zorgen dat ik op rechts bocht in heel lang sta, zodat ik daar al het grootste gedeelte van mijn bocht heb gedaan. Lange slagen en zorg ik dat ik heel lang contact heb met het ijs. En vanuit daaruit ga ik proberen mijn bocht uit te versnellen en door een iets hogere frequentie. Maar nog wel zelfs zo schuin mogelijk proberen te blijven hangen en daar tegenin af te zetten. En dan pak je dus je valbewegingen mee, zodat je meer druk houdt. Ik voel het natuurlijk zelf al die kracht op mijn lichaam als ik hem heel schuin gooi, maar ik hoor van iedereen om me heen, ja, het is echt een geweldige sport, er zit heel veel potentie in. Het is heel spectaculair om naar te kijken en vooral live is het heel erg gaaf, omdat je gewoon ziet hoe hard we gaan en hoe op de vierkante meter we eigenlijk tegen elkaar strijden om die bocht als eerste in te gaan. Ik hou van de snelheid, zeg maar, als ik voel dat ik heel veel snelheid maak en dan in één keer die bocht doorgooi, dat ik mezelf helemaal plat gooi, zo dicht mogelijk naar het ijs krijg. Ja, dat geeft mij zo'n lekker gevoel om mijn benen, omdat ik dan die krachten voel en dan van het daaruit weer uitversnel de volgende bocht. Ja, dat geeft echt een kick, echt adrenaline.